komen even langs voor LSD. Even Ja. wat zien. Ja, ze kunnen mij herinneren. Ja, is goed. Ja. Nou, hier is de kamer voor de 60, 70 en 80 jaren aan daar wat dit zitje willen. Dan neem ik welke maat moet jij? Hier is 60. En deze. Dat past wel. Denk ik wel. Hey meiden, waar heb je een outfit van nodig? Voor LSD. Wat is LSD? Laatste schooldag. Dus we zitten in het examen hier van MAVO. En waarom heb je voor de laatste schooldag een outfit nodig? Ja, iedereen gaat gek verkleed en dat is grappig. Ja, gezellig met z'n allen. Dus ja. Dus de hele school rent dan naast een mooi gekke outfit. Ja. De Halloween-stijl, de piratenstijl, de jonkvrouwen, Venetiaans. De piraten, de vrouwen hier. Hier ben de bierfest. Voor de vrouwen, voor de heren. Nou, je hebt de countryhoeken met de Indiaantjes. Dus aan voor de tappers, ik lekker wel natuurlijk. Nee, hier rent ik weer in Del. Dat kan je direct treffen. Hier is meer de Disney, de sneeuwwitjes, de sexy roodkapje. Hendrik, dat ik altijd een goed. Ik denk dat de jonge heren aan nog komen. En de jonge meiden die zijn voor de LSD bezig. Het is eigenlijk zo'n paar weken dat ze aan het scherm binnen van wat mag ha. En het is voor hun een hele happening. Ja, nou, veel succes. Bedankt. Ja, dat is een soort keuze. Ja, zeker. Ben best nooit ziek. Ja, ik zit een beetje te twijfelen, want ik ga samen met een vriendin. Dus ik weet het nog niet helemaal zeker, maar ook een beetje als cheerleader hadden we een beetje het idee. Maar ik kom hier gewoon een beetje inspiratie op doen en zo. Nou, wat vind je zelf? Ja, het is een beetje strak. Ik ben... Ja. Ja, ik vind hem iets te strak. Ja, dat is niet echt iets voor mij, nee. Maar ik vind het wel geinig. Ik vind het wel leuk. Binnen de Friesen wat van het verklaaien? Ja, toch wel. Zo is het net zeggen. Maar het is echt, sommigen komen wel een beetje dat ze denken van, oh, wat maak je? En die ben eigenlijk zo enthousiast. En die zeggen van, zo'n feest ging ik houden. Dus de bierfesten komen heel erg in, de Halloween komt heel erg in. De 70, 80 en de 60 jaren feestjes. Zelfs bruiloften, dat ze dat al doggen. Ik wil me verder nergens mooi bemoeien, maar ik vind het dan net echt een cheerleaders outfit. Nee, zeker niet. Nee, maar ik zat een beetje rond te kijken, maar ik vind dit toch wel wat leuker, ja. Of best op school ik zo'n boef? Daar ga ik niet op antwoorden. Nee, valt wel mee.